Oké, de Birgit is echt een kind zonder angst. Kom maar! Je bent niet gek, hè? Toy Story vind ik eng. Maar sleden doe ik van een trap af. Ik heb je wel betrapt, hoor. Ja, maar dat doen we niet nog een keer, hè? Want ik heb je nu betrapt. Birgit, kijk eens naar me. Je bent een boef. Je bent een boef. Okay, and now you may... Yeah!